Vandaag is een beetje een dubbele dag. Ik ga deze motor ga ik wegbrengen. En ik heb een andere motor gekocht, dus deze ruil ik in. Dus dat is mijn Street Triple Triumph van 2011, de laatste versie die zo die ronde koplampen had. Dat zijn die ronde dubbele koplampen. De modellen daarna hadden zo meer zeshoekige, modernere vormen van koplampen. Voor de rest, er zijn niet zo heel veel opties aan. Het is een vrij, ik denk dat die nieuw, ik heb er de factuur van gezien, nieuw was iets van 8000 euro. De opties zijn die Arrow uitlaten. Die zijn wel echt aan te raden. Alleen als ik hem kocht, zaten er geen DB-killers niet meer in. En dan is het wel echt niet te doen. Je kunt beter met DB-killers rijden, dan is het nog luid genoeg. Voor de rest is er eigenlijk, zo die belly pen van onder. Dat is ook een optie. Dus dat stukje bekleding onderaan en dan daaraan de radiator. Het feit dat die stukjes plastic in de kleur van de tank en de bellypen zijn is ook een optie. Standaard zijn die mat zwart. Maar daarmee is het zo wat gezegd wat de opties betreft, denk ik. Hè. Ah nee, dat is niet waar. Er zaten ook spiegels op van Triumph. Dus dat zijn optionele barren spiegeltjes van Triumph. Die zaten er ook op. En dan die eBay hendeltjes zaten erop. Dat zijn geen Triumph hendels. Verstelbare rem en schakelhendel. Of koppelingshendel beter. En ik heb er persoonlijk ook een paar dingen aan aangepast. Ik heb er een lithium accu in gezet. Ik had ook zo een aangepaste koplampbevestiging. Die meer richting Ducati gaat met een enkele koplamp van voor. En de quickshift heb ik erop gezet. Dat is eigenlijk gewoon een stangetje vervangen door de sensor. En voor de rest is die stok. Nu, het is een leuke motor. Het is een heel super leuk motorblok. Het grote nadeel vind ik wel is eigenlijk de vering. Het is de niet de R-versie. De R-versie had, dus ik zou sowieso aan van de R-versie te kopen. Die had verstelbare vering. En de vering van deze is niet verstelbaar. En zeker die achterveer is gewoon veel te hard voor mij. Dat is handig als je sportief wil rijden, maar als je comfortabel wil rijden, minder. Maar dat is eigenlijk het ideaal. Ik vind de houding niet super. Ik heb nogal snel zeer in mijn polsen als ik ermee rijd. Maar dat ligt wel. Dat zal een detail zijn. Dat kun je met risers aan het stuur of zo ook wel oplossen, denk ik. Maar voor de rest is altijd heel content van geweest. Dit is trouwens. De vorige eigenaar had die koplampen ook mat zwart gemaakt en die heeft dat stuur ook mat zwart gemaakt met plastic dip. Want de koplampen heb ik er al afgehaald, van het stuur nog niet. Ik zie dat daar nog een beetje aan brokkelen. Maar echt een superleuk blok. Dat motorblok 3 cilinder. Ik zou alleen dus aanraden van minstens de R-versie te kopen. En de quickshifter, ja. Ik heb er al een video rond gemaakt, denk ik. Hè. Het is leuk, maar het is niet echt nodig. Het blok is zodanig soepel dat je het niet echt nodig hebt. Dit is nog een heel kort stukje dat ik met de Triumph aan het rijden ben. Als ik de quickshifter net geïnstalleerd had. Dus je ziet hier rij ik nu op dit moment in tweede, dus ik heb net naar beneden geschakeld. Als ik die auto's gepasseerd ben die daar tegemoet komen, dan ga ik opschakelen, maar het gaat heel goed op letten nu. Dat is naar 3. En dat was naar 4. Maar het gaat dus zodanig snel dat je het met moeite kunt horen of merken. Ik was eigenlijk aan het vertellen dat het een heel winderig dag is, dat zie je aan die boom daar. Het is nu
En dat maakt dat de wind mijn wiel meepakt soms. Het is belangrijk als je met de motor rijdt, dat je niet vastpakt aan je stuur. Dus dat je je gewicht gebruikt, dat je benen gebruikt om te sturen. Dus je kunt niet zoals met de fiets bijvoorbeeld je stuur draaien. Je moet echt met je gewicht werken. En door die wind krijg je eigenlijk de neiging van je vast te pakken, wat dat maakt dat je niet comfortabel aan het motorrijden bent of verkeerd aan het verkrampt aan het motorrijden bent. Nu, nog een nadeel voor deze fiets, nu dat hier aan het regenen is, als je die fiets zou gebruiken voor gewoon werkverkeer, is dat er geen ABS op de motor zit. En ja, voor gewoon werk is de ketting natuurlijk ook een nadeel, die moet je dan dikwijls smeren, het is ketting aangedreven. Dus dan moet je eigenlijk bij, zeker als het geregend heeft, of bij elke tankbeurt is, denk ik, bijsmeren. En ik had geen GPS op deze motor, dus ik moest nu en dan een keer stoppen om de locatie te vinden. Ik was op weg naar de motorzaak, zoals gezegd. Wat ik gekocht heb in plaats van deze, dat laat ik binnenkort wel zien. Een keer dat geleverd is. Ik verwacht midden juli verwacht ik de levering.